Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Joep, mijn muziek van Martijn van der Zanden. Nederlandstalige pop is dat. En we gaan een sportshout-out van Stijn Land. En we praten over Emily Dickinson. En voordat we losgaan hier met de live optreden zien, dit is een Noorderwind studio. Maar we natuurlijk eerst even praten, waar is Emily Dickinson? Ik heb een boekje in de hand, daar staat op gedichten van haar. En het verhaal is, ja, muzikaal vertaald hier naar Friesland, Gerard Nijborg. Ja. Wat is dit voor project en waar gaat het om bij Emily Dickinson? Ja, Emily Dickinson, wie een Amerikaanse dichteres. Even om te dateren, 1830, 1886. Die een heel soort gedichten schreven had. 1775 onder andere. Ja, zo ongeveer. En die gedichten die kwamen naar mij toe in 1992. Kreeg ik op mijn jeetje, 2 mei 1992, kreeg ik dat boekje. En toen werd ik verkocht. En sindsdien beheerst Emily Dickinson mijn leven een beetje. En dat wordt steeds erger volgens mij. Wat spreekt die zo aan in haar werk? Is het de toon of de onderwerpkeuze? Alle twee. Het is de toon, de metaforen die ze gebruikt. En de mooie kwatte gedichten, maar ook de langere. Er zit een heel soort kwattenskrun. Soms 2 regels, soms 4. En ja, ik ken net goed zeggen van wat het nou precies is. Maar dat rekt mij van binnen. En ik broek ze heel soort. Als ik mensen een kaartje schreeuw, dat doe ik nog regelmatig. Dan komt er vaak een gedichtje van Dickinson op. En een heel iets. En dat beheerste mij op een gegeven moment zo dat ik dacht van waar is die vrouw? En toen begon de zoektocht. En ik had dus heel lang verlien, 24 jaar verlien, had ik 2 van haar gedichten, 3 van haar gedichten had ik op muziek zet. En dat hebben we ooit spelen. Heb ik ooit met Kales zelf nog 2 van uitgebracht. En dan begint het meer te prikkelen. En op een gegeven moment hier ik met de company ziet van zullen we daar wat mee doen? En toen ben ik verder gaan schreeuwen. Moldije maatje, gewoon deuntjes. En toen heb ik een zontjetal gedichten van haar op muziek zet. Letterlijk? Ik bedoel, hast nog wat verloren onder gedichten? Of hast gewoon de gedichten echt 1 op 1 oer zet, maar gewoon mijn muziek er dus bij? Daar ben ik mee begonnen. En gewoon oerzetten. En er ben een aantal bij die ben gewoon het gedicht zoals het is. En bij een aantal andere dingen vond ik dat er behoefte weer aan een refrein. En een laatste zin nog eens een keer herheljen. En dat soort dingen. Dus dat had ik al hier in. En ik hoop dat ik de vrijheid van Emily Dickinson heb. En oors net. Dus, maar dit weer mijn gevoel, wat ik op muziek zet, is mijn gevoel bij haar gedichten. En we hadden natuurlijk op een gegeven moment die gedichten. En toen moesten de jongens erbij komen. In het begin weer dat Alco en Luwe. En toen ben we ermee aan de gang gegaan. En dan ben ik eens te pillen, om het samen te zitten. En ik eerst een mooi arrangement maken. Letterlijk aan het erbij, uiteraard. Nou ja, dat had al je invloed gehad op die muziek. Zelfs in de studio hebben we nog dingen verloren. Ik denk van dat kan beter zo. Om de sfeer te treffen. En ik heb bezocht om qua toonsoort en qua tempo en qua ritme om bij dat gedicht wat te zieken. Du hast de groep, de muzikant al even vaststeld, maar we hadden er ook een verteller bij. Ja, want dit stuk, deze gedichten, we hadden een cd van maken. En die cd heet Emily Unknown to the World. En wij hebben een muziekvoorstelling maken. En daar ben we nou druk van het repeteren. En die heet Emily Onbekend voor de Wereld. En daar wordt het verhaal verteld van Emily Dickinson uit het gezichtspunt van haar jongere zus, Lavinia, Vinnie. Want die had een dagboek geschreven en die had oer haar zus verteld. Wat dat voor haar betutte. Goed, dat is een heel lang verhaal. Maar dat is dus de uitgangspunt. En daar hebben we een heel licht stukje genomen van waarvan ik denk, dit is mooi. Dus verteller en mijn partner Bodien Dijkstra, die zal die vertellingen doen. Dus ik had 3 licht stukjes tekst in geheel. Dat is compleet anders dan wat we oorsdagen. Want dan lul ik iedereen de oren van de Holle zit ook altijd. Maar dit is gewoon dit is wat oors. Dit is net op dit is een muziekvoorstelling. En we hopen daar maar in kwarten aan de slag te gaan. Live.
in Noorderwien? Eigenlijk kende ik je niet. Diep in mijn hart wist ik dat ik meer van je gehouden had dan van wie ook. Dat ik je had beschermd en me had opgeworpen als je waakzame wachter. Zonder te weten waarom of waarvoor. Nee, ik deed het gewoon. Al die jaren was ik er. Zo sterk als ik maar kon. En ik steunde je. Maar kennen deed ik je niet. Was er eigenlijk wel iemand die jou kende? My life has stood a loaded gun in corners still a day. The owner passed, identified, and carried me away. And now we roam in southern woods, and now we hunt a doe. And every time I speak for him, the mountain straight reply. I smile such cordial light upon the valley glow. It is as if Vesuvian phase had let its pleasure through. And when at night our good day done, I guard my master's head. 'Tis better than the eider ducks, the pillow to have shared. Stirred the second time, on whom I lay a yellow eye or an emphatic thumb. Though I and he may longer live, he longer must than I, for I have but the power to kill without the power to die. Woorden zijn mijn leven. Schrijf je in een brief. Je schreef omdat je moest schrijven. Dat niemand jouw poëzie naar waarde schatte, heeft je inspiratie nooit verminderd. Je was er om te schrijven, zei je. Zoals het gesprek met de lijster in een van je gedichten. Waarom zingen als niemand je hoort? Ik ben er om te zingen. En weg vloog de lijster. These are the days when birds come back, a very few, a bird or two to take a backward look, to take a backward look. These are the days when skies resume the old sophisteries of June, a blue and gold mistake, a blue and gold mistake. Cheat to be almost thy plausibility induces my belief, induces
this is my belief. Till ranks of seeds there with despair, and softly through the altar there hurries a timid leaf, hurries a timid leaf. Sacrament of summer days, oh lost communion in the haze, permit the child to join, permit the child to join. Thy sacred emblems to partake, they consecrated bread to take, and fine immortal wine, and fine immortal wine, and fine immortal wine. Will there be a morning? Is there such a thing as day? Could I see it from the mountains if I were as tall as they? If I were as tall as they? Has it feet like water lilies? Has it feathers like a bird? Is it brought from famous countries of which I have never heard? Of which I have never heard. Some scholar, or some sailor, or some wise man from the skies, please to tell a little pilgrim where the place called morning lies, where the place called morning lies, where the place called morning. What a place called morning rise. Tijd gaat voorbij. Vertel ik blij aan iemand die nu lijdt. Hij zal het doorstaan. Er is een zon, al lijkt hem nu van niet. Nobody knows this little rose might a pilgrim be. Did I not take it from the waste and lift it up to thee? These little rose
is it only a butterfly hastening from far journey on its breath to lie? These little rose, these little rose, these little rose, these little rose. Only a bird will wonder, only a breeze will sigh. Ah, little rose, how easy for such as thee to die. These little rose, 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 these little rose. De middag brak aan dat je geen adem meer haalde. Daarna de langzame, eindeloze tocht naar het kerkhof en de stilte die ons daar overviel. Niemand zei iets, niemand herinnerde zich waarvoor je had geleefd. Hoe zou het zich ook kunnen herinneren? Al bijna 15 jaar verscheen je zelfs niet meer in de deuropening. En? Was je stem niet meer dan de stilte van de afzondering? Because I could not stop for death, he kindly stopped for me. The carriage held but just ourselves and immortality. We slowly drove, he knew no haste, and I had put away my labor and my leisure too for his civility. We passed the school where children strove at recess in the ring. We passed the fields of gazing grain. We passed the setting sun. Or rather, he passed us. The dews drew quivering and chill, for only gossamer my gown, my tippet, only two. We paused before a house that seemed a swelling of the ground. The roof was scarcely visible, the cornice in the ground. Since then 'tis centuries, but yet
feels shorter than the day. I first surmised the horses' heads were toward eternity. Because I could not stop for death, he kindly stopped for me. Emily, Unknown to the World is de titel net alleen van deze cd, maar eigenlijk van een compleet muzikaal project. En dat draait dus om één dichteres uit Amerika. Ze libbert net meer. Het is alweer een tijdje verlien, Emily Dickinson. Het begon alweer met een liedboekje, Gerard Nijborg en Boudien Dijkstra, vertelster van deze voorstelling. En dat boekje, waar vondst dat eigenlijk? Hoe je dat in die bezit kwam? Dat vond ik net. Ik wie een gedicht van Emily Dickinson inkomen, ergens, of het hier kriel van in. En toen vond ik dat zo mooi. En toen heb mijn eerste vrouw en mijn tweede baan had dit mij op jeetje doen. 2 mei 1992. En ja, toen begon het alweer. Want er staan hele mooie gedichten in. En toen kocht ik nog een boekje, liefdesgedichten. Nou, dat is weer helemaal klaar. En uiteindelijk is mijn leven een beetje in beheersen, dus de dichteres. Ik lees wel van meer gedichten, van andere dichters. En nou ja, staat een beetje kom, yes, maar begon. Boudien, du bent vrouw, het is ook toch een vrouwskreun. Ja. Spreekt hij dat om die reden aan, of had het een orenontrekkingskracht, dit werk? Nou ja, het kwam eigenlijk terug Gerard. Ik kreeg altijd op mijn verjaardag een kaartje met een gedicht van Emily erop. En dat sprutst me aan, dat vond ik mooi. Al fikse ik vaak heel onbegrijpelijk. Want het zijn soms hele vreemde gedichten. Met vreemde toespelingen. En soms, de moest er vaak over nadenken. En verschillende keren teruglezen. En daar hou ik van. Dus vandaar dat ik haar stijl ben gaan bewonderen. En nou, ik partner van Gerard ben, ja, nou word ik natuurlijk helemaal besmet. En ben ik hoe haar gaan lezen, haar gedichten heb meekregen. En ben ik in het proces meegeend. Gerard, schets eens een beeld van Emily Dickinson. Wat voor vrouw weer en wat voor leven had ze gewoon? Ja, en dat is heel ingewikkeld. Maar ze had een heel ingewikkeld leven gehad, maar ik een net zo ingewikkeld leven. Dat klinkt wat duaal natuurlijk, maar ze was een hele vrolijke meid. Levenslustig en mijn jongere zuster wie is altijd op stap. Ze is geboren in Massachusetts, in Amherst. Een mooi plakje. De Amerikaanse burgeroorlog die spelen daar een beetje mee op een gegeven moment. Maar dat het bleef allemaal in Massachusetts. Ja, nou ja, ze leven er wel soldaat, maar daar hoort het ook een beetje mee op. En er kwamen wel mensen waarom. Maar wie net zo'n 3 ging. Maar zij had een onbezorgde jeugd gehad. Een goede familie. Hij had wie notaris leuk, we zitten in het bankwezen. En ze nog een oudere broer, een jongere zus, Lavinia. En nou, ze gingen vaak op paard. En ze zit op een famkeskwallen daar. En ze moest op een gegeven moment op die famkeskwallen een keuze maken. Of zij voor het geloof keers of net. Want ze waren presbyteriaans. En toen moesten de famkes die voor het geloof keers, die moesten naar links. En die horen die net naar rechts staan. En zij bleef staan. Ze zei, maar ik weet het net. Ik ben mijn eigen geloof. En als ik dat dan lees, en ik zo dat denk van ja, hé, daar herken ik wel wat in. Ik weet vroeger ook altijd heel erg was. En dat soort dingen. Dus, en ja, de veels, die dingen, die veel staan. Nou goed, verder had ze onbezorgde jeugd gehad. En toen op een gegeven moment, is ze altijd in huis gebleven. En er wordt altijd gedacht van, wat hier is ze nou? Hier is nou een ziekte, een nierziekte. Ze kon zich op een gegeven moment in het wit kleden, helemaal. Wie dat nou door die ziekte, of wie dat een orenafwijking.
hele gekke dingen die ze. Op een gegeven moment kwamen ze net met boeten. Alleen nog maar in de tuin. De vogeltjes en de birds en de bees. En daar had ze ook een heel soort kruin. En toen vrienden, ja, die winnen wel, maar ze correspondeerden. Ze verstuurden elke dag, zodat in die tijd gong in die kringen, 3, 4 of 5 brieven. En ik wist waarom. Ze correspondeerden met elkaar. Ze kwamen bij elkaar op het thee. Ze werden op een gegeven moment verliefd op een dominee, die trouwt weer. Die ging verhalen over dat zij met haar schoonzus een lesbische relatie hier. Maar dat ben allemaal maar vermoedend. En dat intrigeert mij zo enorm. Abortus wordt zelfs over praat. Er wordt zelfs in die het publiceert dat ze waarschijnlijk trouwd is. Er werd niks van beschreven, niet bekend zit. En de grote dichters die beschreven haar op een gegeven moment, toen zij gedichten begon te schrijven, een zoon had ze er anoniem publiceerd. Want ze woonde eigenlijk net in de belangstelling. En toen had de grote dichter geschreven van ja, dit famke is, deze vrouw is het 4 fruit. Want die wisten waar het weer. Maar op een gegeven moment ontvong ze mensen en toen moesten ze net met Sjen wil maar praten. Toen ze bopper aan de trap, zei ze alleen de zoon van de jurk. En de laatste jaren is ze nooit weer beneden geweest. En ze is op een gegeven moment staan. 54 jaar oud. En inderdaad, ze hier de bijnamen de mythe van Amherst. En sommigen nemen ook wel de heks van Amherst. Dat zei het wel wat. En haar begrafenis, dat weer een hele eenzame vertoning. En dat had er altijd west. Onder mij, Lavinia, de boel uit oprijden ging. En Emily zei van, mijn brieven, want ze schreven de brieven altijd 2 keer, die de mensen vroeger. Hè? Ze verstuurden erin en ze hadden die achter in de dozen. En mijn brieven moest vernietigen, die maar verband wil. Het Lavinia dien. Ik ben letter wel heel soort weer opdutsen natuurlijk, omdat die mensen die ze kregen hadden, die in ze wel bewaren. Maar Lavinia vond ik allemaal gebundeld, maar strikjes eromheen, vond die gedichten. Van hele lietse 2 regelingen tot bladzijden vol. En toen, wat mag ik daar? Mijn zus het net zijn dat die vernietigd moeten worden. Dus die is mij haar schoonzus in Peteer gegaan en die heeft best op een gegeven moment best uitgebracht. Nou, er is verder een heleboel maar die gedichten gebeurd. En toen op een gegeven moment, in de 20e eeuw, is het een beetje begonnen. Toen werden ze wat ontdutsen. En ja, en daar staan we begonnen. Vertalingen. Ik heb alle vertalingen. Ik heb alle 174 gedichten in vertaling is voor. Ik ben aan het lezen gegaan en wij vonden de biografie van Lavinia, van haar jongere zus. En dat, ja, die heb ik een paar keer lezen. Bodien had hem lezen. En aan de hand daarvan hebben wij die vaststelling, die muziekvoorstelling die we nou maken, onbekend voor de wereld, hebben we geërsteld. Dat zijn allemaal fragmenten, die teksten, die zijn allemaal fragmenten uit het boek van Lavinia. Nou, ja, zo is gongen. En dan rekken ze begeisterd van zo'n mensen. En dat begint steeds meer te zien. Er zijn bijvoorbeeld een gedicht, het eerste noemen we van de CD, My Life. Dat is kreun in de Amerikaanse burgeroorlog. En daar zit, My life has stood a loaded gun in corners till a day. Dat kan zo wezen dat er vanwege de burgeroorlog een geweer stoel in de hal. Maar dat betwijfel ik aan de andere kant. Want waarom zou dan geweer staan? Want er is nooit een soldaat, die ben nooit zo ver geweest. Maar misschien weer wel bescherming. Maar het kan ook symbool wezen, een metafoor, voor de liefde, de leefde, de seks. Misschien wijzen naar hunkerde. En dat soort dingen. En, dus ze zijn allemaal interpretabel op een hele mooie manier. Dus, Bodien, welke leven spreekt je nou het meeste van? Die van die zus, Lavinia, want je vertelt het ook vanuit haar perspectief. Of toch Emily zelf? Nou, eigenlijk beide. Haar zus beskroet het, maar beskroet het steeds op een manier zo van, eigenlijk wie is toch een onbekende voor mij. En dat vind ik eigenlijk het hele aparte en ik wat wij boeit. Want ze had eigenlijk haar hele leven, ze vormde om haar zus heen. Ze wie er altijd voor haar. Maar ze komt erachter dat ze eigenlijk haar zus net kennen had. En ze wist ik net van al die gedichten. Ze wist eigenlijk net wat er elke dag afspelen bovenaan haar scroetafel.
Ze schroefde overal op, zelfs op botskippenbriefjes. Overal hier ze een kort gedichtje opzetten. En dat vond ze. En toen dacht ze van, hoe kan dat nou? Ik leefde maar haar en toch kon ik haar eigenlijk net. En dat is eigenlijk een heel mooi uitgangspunt. Een cd. Maar we gaan er meer mee doen. Want je wil je mij de verhaal in. Nou, in verband met corona gaat dat denk ik wat haperend. Maar dat is wel de bedoeling. Wat wil je hem, Gerard, met dit hele project? Ja, nou, we willen graag hier maar spelen. Je wilt dat stuk wat we doen. Het wordt er overigens geregisseerd door Archie Lettinga van de Muziekplaats. En die had dus hele goede tips, jongen. Want daar kwamen wij zelf nooit uit natuurlijk. Ik ben veel enthousiast in dat soort dingen. Dus die had dus hele goede tips, jongen. En dan willen we het spelen. We willen met de groep willen we dat in de Friese Kerken speel je bijvoorbeeld. Het leeuws mooi akoestisch. Gewoon geen versterking, geen nette volle dingen erbij. We hebben 3 decorstukken ook. En that's it. En het moet behapbaar blijven. We zijn maar amateurmuzikant. We gaan dit nou doen. Dit is voor mij iets heel wichtigs. Omdat ik die nummers zelf op muziek zet ha, uiteraard. En als wij met elkaar spelen kennen en we kunnen mooie optredens verzorgen. En Herman van Veen zei ooit, WhatsApp een dag bij Albert Heijn, ik heb een WhatsApp. Dus ik heb in West een WhatsApp, maar ik vind het wel leuk als mensen Emily Dickinson, dat ze denken van, hé, nou is keerig. Zeker, eens een keer een gedichtenbeeldje keepje of zo. En nou, Wilming heeft er ook 30 vertaald bijvoorbeeld. En, die ben ook fantastisch. Dus die wil ik opstudeerd door deze vrouw. Wat mensen meer weten we willen, wat moet ze dan wezen? Is er een site of een social media pagina? Ja, we hebben onze website. Dat is Gerard Company. Dat zie ik maar over Gerard Company, dan komt de kleur. En we zitten op Facebook natuurlijk, dus daar kun je even op aansluiten. Enzovoort. En we hebben de CD, hij is correct. Dus wij, die komt straks, die kijk ik heb al een paar via de site verkocht. En we willen hem straks in uw, dan moet Leo me even helpen, die moet even souffleren. We hebben zo'n, wat zei ze? Soundcloud, daar komt er natuurlijk op. Maar we willen hem eigenlijk wel Spotify hebben. Dat zou mooi wezen, want ik vind dat wel kan. Het is best redelijke kwaliteit, dus ik ben er wel trots op. Of wij zijn er wel trots op. Ja, dus en dan, wat speel je? En geen grote pretenties voor. Ja, als ze komen, prima. En we hebben ook nog gasten op die cd. Hè? Dus we hebben het in gearworking die met Risata. Dat is een strijkkwartet. 2 jongens en 2 vrouwtjes. Neem ik het nog. Ja, het ben Vrouwje en Malje. Maar en die hebben mij spelen op zo'n manoeuvre. Die heb ik een ouverture geschreven. Dus het begint als mensen die cd opzetten. Dan jij als eerst een ouverture van het strijkkwartet. Dus het is heel apart. Dus net eerst us. Dus, en dan komen die noemers. En dat zou mooi wezen voor Dirk nog maar speel je kon. Maar het gaat allemaal weer aan poen. Het gaat allemaal ping. Maar als een theater in Amsterdam zei van, dat vinden we leuk. Nou, dan zitten we alle weer, komen ze net, dan hebben we pech. Of net, ik weet het net. Het gaat voornamelijk dat wij er zelf een heel soort lol aan hebben. En dat wij gewoon hier en omkrijgen. We willen graag voor het licht brengen, zo dat heet. Gerard Company. Zie je het op internet en dan krijg je meer informatie over dit prachtige project wat we Youth Live hier in Noorderwien. Dank u wel voor je komst. Succes. Graag gedaan. Emily, Unknown to the World. Het verhaal van Emily Dickinson, de dichteres. En van dit verhaal en van de gedichten en een Amerikaanse schrijfster gaan we naar een Noorderling. Hij heet Martijn van der Zanden. Hij speelt het nog live in Noorderwien. Het is te lang geleden dat ik langskwam op de flat. Als ik haar vroeger zag, had zij de koffie al gezet. Nu moet ik er zelf om vragen, zij zoekt er een koekje bij. Maar dat proeft alsof ze het meebracht uit die goede oude tijd. Ze raakt steeds meer woorden kwijt. Ze lacht wat harder, maar wij weten allebei. Elk verhaal lost op in de eeuwigheid.
Met het fotoboek op schoot vertelt ze over Ameland, waar haast iedere vakantie de familie samenkwam. Over fietsen richting Holm, knerpend over het Schelpenpad, over iedereen patat, bij het squalhuis op het terras, op de begraafplaats rond de kerk. Wordt Willem stil herdacht en 's avonds drinken ze op hem nog een nobeltje voor onderweg. Vertel me nog één keer hoe mooi het toen was en breng me nog één keer naar Ameland. En ik beloof je, zodra ik er ben, dan zing ik jouw verhaal over de kade van Nes. Vertel nog eens hoe Willem vanaf het vasteland in een roeiboot het wat overstak. Omdat hij jou die winternacht zo nodig had. Ze raakt steeds meer woorden kwijt. Maar wij weten allebei, elk verhaal lost op in de eeuwigheid. Vertel me nog één keer hoe mooi het toen was. En breng me nog één keer naar Ameland. En ik beloof je, zodra ik er ben, dan zing ik jouw verhaal over de kade van Nes. Over de kade van Nes. Over de kade van Nes. Dan zing ik jouw verhaal. Zal maar een verhaal over Ameland, Kade van Nes. En dan praten we over Martijn van der Zanden. Het staat op zijn nieuwste album, Belofte van de Avond. Martijn, mooi is de best. Leuk dat je er bent. Dankjewel, Willem. Je woont in Groningen, maar je werkt in Friesland. Dus je bent echt wel een echte Noorderling, geloof ik, hè? Ja, absoluut. Friesland werk ik inderdaad, maar ook Groningen, Drenthe. Ik pak die 3 provincies regelmatig, ja. Even over Ameland. Wat heb je daarmee? Want daar gaat dit nooit meer over, hè? Ja, dat klopt. Nou, mijn hele familie komt eigenlijk van Ameland, of in ieder geval de kant van mijn moeder. En wat het was, ik had een optreden op Ameland. En ik dacht, het is leuk voor de mensen om wat te maken voor de mensen op Ameland. En nou, ik herinnerde mij, mijn oma die kwam daar dus met haar familie elke vakantie. En ja, toen dacht ik van, ik ga langs haar om te vragen wat haar herinneringen zijn. En dat heb ik gedaan en dan kom je bij zo'n nummer terecht. Hoe lang maak jij al muziek? Ja, ik denk eigenlijk, we hadden het in de auto nog even over, Jasper en ik. Ik denk op mijn 7e begon ik met blokfluitles. Kijk, Ja. daar begint alles mee. Precies, ja. En wanneer kwam de gitaar en de zang en het nummer schrijven, teksten schrijven? Nou, ik denk toen ik een jaar of 15 was, toen kreeg ik van mijn vader mijn eerste elektrische gitaar. Was een hele mooie trouwens, met een grote vuist die door een muur sloeg. Dus dat sloot ook wel een beetje aan bij de muziek waar ik van hield destijds. Er was wat deprimerende hardrock eigenlijk, daar komt het op neer. En je Ja, maakt nu vrolijke popmuziek, hè? ja, het is niet allemaal even vrolijk, maar het meeste eigenlijk wel. Ja, absoluut. Het album Belofte vanavond, hoe is dat ontstaan? Is dat een verzameling liedjes van een langere periode? Of heb je dat in een redelijk korte periode bij elkaar geschreven? Nee, ik denk er zijn een aantal nummers die ik voor de opnames echt afgerond heb en geschreven heb. Maar het is toch een soort samenvatting van al het werk wat ik gedaan heb. Ik denk, ja, toch wel mijn beste werk. Dus sommige nummers zijn echt, er staat 1 nummer op, dat is al 14 jaar oud. Er was nog nooit een studioversie van gemaakt. Het is super mooi uitgepakt, vind ik. De producer heeft een mooie stempel opgedrukt en is gewoon goed gelukt. Ja. Hoe werk jij? Ik bedoel, werk je met vaste mensen, vaste producers? Of juist niet? En doe je heel veel zelf bijvoorbeeld?
Voor deze plaat was het min of meer was een beetje kamikaze-actie. Is een beetje met een knipoog hoor. Maar rond de coronatijd was het natuurlijk de wereld die leek te vergaan ongeveer. En ik dacht, voordat alles naar de ratsmodee gaat, wil ik gewoon nog iets maken wat ik heel mooi vind. En daar heb ik eigenlijk de producer bij gezocht. Ik dacht van, hij maakt eigenlijk producties die ik waardeer. En ik denk van, dat ga ik over mijn werk heen gooien. Maar ik moet eerlijk zeggen, hij heeft veel gedaan. Maar de liedjes zijn voor mij, de zang, een groot deel van de gitaren. En dat is opgevuld met hem op veel instrumenten, maar ook wat sessiemuzikanten, zeg maar. Klinkt wel dramatisch. Het kan nu nog dus. Dat gevoel. Ja, maar dat was ook zo. Hè. Die eerste dag, ik weet niet of jij het nog weet, maar ik reed terug vanuit Rotterdam. En alles ging dicht en werd afgesmeerd en weet ik veel. Dus ik dacht, dit gaat echt niet goed. Nee. Nog plannen met het album? Ja, hij is uit. Er komen natuurlijk singeltjes uit. Straks als de wereld hopelijk weer wat open gaat. Misschien met een band on tour of ga je op een andere manier deze plaat promoten? Op zich zijn we nu lekker bezig. Hier in het noorden is regelmatig, kom ik bij jou langs. En TV Drenthe die besteedt er aandacht aan. Maar de bedoeling, ik vind het met Jasper is eigenlijk voor het eerst dat we vandaag spelen. Maar dat voelt heel goed. En ik denk van, als het aan mij ligt doen we dit vaker. Maar dan is het ook leuk om een keer een bassist aan te trekken of een drummer. En we gaan gewoon. Ik heb met de producer al weer een stip op de horizon gezet voor een nieuwe plaat. Dus maar doorgaan hè. Ja, kijk uit hoor. Voor de weet sta je met een big band hier. Ja, precies. Altijd welkom, want dat vind ik toevallig heel fantastisch. Goed jongen, welk nummer gaan jullie, Jasper achter de vleugel en jij met gitaar en zang, welke ga je nu doen? Ja, het is de titeltrack eigenlijk van het album, heet Belofte van de Avond. Live in Noorderwien. Ze maakt zich op, vanavond wordt het laat. Nauwkeurig brengt ze de mascara op haar wimpers aan. Ze doet haar haar vast in een hoge staart en maakt een foto van haar outfit net voordat ze gaat. Ze praat niet en zegt niets. Ze praat niet over wat er speelt van binnen. Ze kleedt zich volmaakt, een rok met glittertop. Ze danst zichzelf in trance en zweept de hele dansvloer op. Los van de tijd, haar huid glanst van het zweet. En elke man en vrouw volgt haar vannacht overal heen. Ze praat niet en zegt niets. Ze praat niet over wat er speelt van binnen. Ze praat niet en zegt niets, want waar zou ze toch moeten beginnen? Het heeft geen zin stil te staan, ze heeft geen zin stil te staan. Waar zou ze toch moeten beginnen? Ze is de belofte van de avond is jong. Ze schittert tot de zon opkomt. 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 Mooi live optreden hier van Martijn van der Zanden. Straks hebben we nog een live nummer van hem. Maar eerst even wat oors, want we gaan net zo vaak sport in Noorderwien live. Maar jullie toch wel een soort van sportonderwerpje. Maar een stukje muziek er ik nog bij. Stijnland, hoi, mooiste best. Hoi Willem. Doe een beetje mij een bepaalde reden, maar het was zelf even uitlezen. En dat had iets met de Olympische Spelen te krijgen. Hè?
Ja, ik ben hier om een rap te doen van Sven. We zijn hier 2 Linek, die we samen een rap. Nou, Sven gaat nou naar de Olympische Spelen, dus ik ga een rapje voor hem schrijven. En die zal ik even doen. Ja, Sven Roes, natuurlijk een shorttrekker. Jouw wat kon was daar of niet? Jazeker, ja. Ja, je mag de 1500 meter rijden. En jou ook hem zeker een kans. Nou, ik hoop een gouden medaille natuurlijk. Nou ja. Wanneer Matter wist het al? Is er al een schema bekend of net? Ik ga het eerlijk zijn, nog net afzag. Nee, ik heb geen flauw idee. We hebben gisteren net zelf naar de Spelen, jongen. Ik ben stappen. Ik ben er maar stappen. Waarom? Ja, wie een keuze. Wil ik tro of wil ik, net tro. En naar mijn maten, daar heb ik verkozen uiteindelijk. Dus ja. Mist het net, want we wisten heel fanatiek, hè? Nou, ik mis het soms wel eens, maar ik jou zelf nog training in het shorttrack. Dus ik zit nog wel wat in het wereldje. Ja. Even waarom de Sven Roes? Is hij al haast onderwijs? Hoe zit dat dan? Want Mathiaan nou eigenlijk in quarantaine. Ja, volgens mij gaan ze sneen in een hotel. Dan moet ze in quarantaine. En dan volgende week gaan ze richting China. Richting Beijing. Maar goede kans dus. Ja, je mag eens een keer eerder een rap maken met je beiden. Waar gaat dit een rap? Hoe is er een soort eerbetoon aan hem? Ja, deze rap gaat gewoon hoe Sven. Meer een succesje. Hè? Vanuit mij naar Sven. Daar. Ik ben heel benieuwd. Live in Noorderwien. Ik zal mij doen. Stijnland. Sven, deze rap die is er voor jou. Op weg naar de Spelen ga je voor goud. 4 jaar geleden samen in team. Samen te trainen hadden een dream. 2 jaar terug, jij team NL. Ik stopte er mee en zei vaarwel. 2 jaar later, ik met de kater. Jij naar de Spelen als snelste schaats. Ik wens je succes, daar in Beijing. Lekker gaan broezen, dat is je ding. De groeten van Stijn, je broers en maat. Volgende maand, de gouden plakkaat. Veel succes. Broezen in Beijing, veel succes. En doe gewoon je ding. Na al die jaren werken kan je team en nou versterken. Ik wens je veel succes, dus ga nu broezen met je mes. Veel succes. Ja, mooi. Hoe een maat, de orenmaat, eigenlijk uitjongt naar de Olympische Spelen. En bij deze Sven Roes. Ik hoop dat de voorspelling van Stijn uitkomt. En dat het mooi in de medailles te komt. En het liefst goud natuurlijk. Hè? Dus bij deze. Goed, zit er alweer op. Noorderwien Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Al je weer om te zien op YouTube. Natuurlijk radio en televisie. Na een weekend ben we er gewoon weer. En bedankt voor het zien en het harkje. En we krijgen nog één nummer van Martijn van der Zanden. Dag. Ik weet dat het zover is dat jij moet gaan. Anders kom je nog te laat. Nog even je haren los. Nog even voordat je gaat. Ik heb je het liefst om me heen. Ik heb je het liefst voor mij alleen. En ik wil je nog niet kwijt, dus neem de tijd. Ik open de deur en ik hou je nog even vast. Je bent een vlam zo warm en schitterend zacht. De taxi wacht en ik oefen mijn knipoog maar. Dan verdwijn je in de nacht. Ik heb je het liefst om me heen. Ik heb je het liefst voor mij alleen. En ik wil je nog niet kwijt, dus neem de tijd, neem de tijd, neem de tijd, neem je tijd. En dans zoals jij alleen kan dansen. Betover de wereld om je heen. Dans, want als je dat doet, laat je me dansen. Je betovert de wereld om je heen. Dans zoals jij alleen kan dansen. Oh, dans zoals jij alleen kan dansen. Dans de klokken stil en betover iedereen. Wacht, betover mij af.
Ik heb je het liefst om me heen. Ik heb je het liefst voor mij alleen. En ik wil je nog niet kwijt, dus neem de tijd. Neem de tijd. Neem de tijd. Neem je tijd. Neem de tijd. Neem de tijd.